Het is een belangrijk onderdeel van de OV-plannen van de provincie. Vanaf grotere bushaltes verder reizen met kleiner vervoer. Maar dat is nog niet zomaar geregeld. De grootste hobbel die we hebben is wie gaat het uitbaten. En ik denk dat het allerbeste zou zijn dat de gemeentes of de provincie jezelf het initiatief nemen. En verder in deze Zeeland nu. Casper mag meedenken over klimaatoplossingen. En er kan weer worden afgewassen. Goedenavond. Het nieuwe openbaar vervoerssysteem van de provincie klinkt eenvoudig en simpel. Bussen rijden alleen nog naar grote haltes en vanaf daar kan je verder reizen met deelfietsen, scooters of kleinere auto's. Maar de grote vraag is, wie gaat die vervoermiddelen betalen en onderhouden? De oude stijl openbaar vervoer in Zeeland wordt ten grave gedragen. De lijnbussen gaan vaker rijden, maar doen minder haltes aan. Haltes worden zogenoemde hubs. En van die hubs moeten Zeeuwen zich verder de provincie inbewegen met zogenoemd fijnmazig vervoer. De hubs zijn verzamelplekken voor allerlei soorten voertuigen. Niet alleen taxis of busjes, maar ook fietsen en zelfs kleine autootjes. Die allemaal één ding gemeen hebben, ze zijn duurzaam. In Terneuzen is een kant-en-klare oplossing voor mensen die niet met een taxi of een busje verder willen. Goeiedag. We zijn vandaag bij een blik op de toekomst waarbij je onze mooie solar carport met de 45 km per uur wagentjes voor 16 jaar en ouder kunt bewonderen. Zijn dit autootjes die bijvoorbeeld bij een mobiliteitshub in Zeeland kunnen staan? Zeker weten, ja, dat kan zeker. En daarmee kunnen we dus ook overdekt van A naar B verplaatsen op een hele fijne en niet al te dure manier. En ook voor wie met de fiets van en naar een hub wil, is er een pasklaar antwoord. En dat zijn onze deelfietsen, de fietsen die je kunt huren met een eigen dockingstation die inductie geladen de batterij binnen een half uur weer terug op kan laden. Het Multi-Mobility Charging Island, in goed Zeeuws MMCI, voedt zichzelf met de zon en kan bij elke hub worden neergezet. Lijkt een kat in het bakkie, maar er zit een adder onder het gras. De grootste hobbel die we hebben is wie gaat het uitbaten. En ik denk dat het allerbeste zou zijn dat de gemeentes of de provincie jezelf het initiatief nemen. In Burghaamstede loopt een proef met deelfietsen. En het lijkt dat Terneuzen de handschoen ook op gaat pakken. De wethouders van de gemeente Terneuzen gaven al aan dat ze een vergaand plan hebben om 3 of 4 van deze MMCI's binnen Terneuzen neer te zetten op zeer strategische plaatsen. Overal hubs met huurfietsen en eventueel autootjes zou Zeeland op de kaart zetten qua openbaar vervoersaanpak. Ja, dus stel je voor dat Terneuzen het gaat doen, dat is niet uniek. Maar als het binnen de provincie helemaal wordt uitgespreid, ja, dan praten we wel over iets unieks. De hubs met de alternatieve vervoersmiddelen zijn een essentieel onderdeel van het nieuwe vervoersplan van de provincie. De techniek die is er, maar de ingebruikname loopt nu nog achter. Wat dat betekent voor de toekomst en voor het plan zal moeten blijken. De graanvelden staan vol en daardoor kunnen de telers de wintertarwe vroeger oogsten dan ooit. En ook de verwachte opbrengst valt dit jaar niet tegen. Hier in 's Heerenhoek rijdt de maaidorser al door de graanvelden, terwijl dit normaal gesproken pas eind juli, begin augustus gebeurt. Ja, dat is wel uitzonderlijk. We hebben het dit jaar voor het eerst al op 1 juli wintertarwe ontvangen en nu is het 14 juli. Dat is ook uitzonderlijk vroeg voor echt de opstart van de graanoogst. Door de zonnige en droge junimaand is het graan in razendsnel tempo gerijpt. De vroege oogst heeft geen gevolgen voor de kwaliteit. Sterker nog, de kwaliteit is goed, hectolitergewichten die hoog zijn, maar ook eiwitgetallen. En de opbrengst is ook goed. We staan voor een mooie oogst. Ondanks het grote aanbod zullen wij er als consument weinig van merken. Het brood wordt er niet goedkoper op. Een groot deel van het buitengebied van de gemeente Terneuzen moet langer wachten op sneller internet. De gemeente wil eerst weten welke gevolgen de aanleg heeft voor het milieu.
Glasdraad is daarom een ecologisch onderzoek gestart. In de buitengebieden van Biervliet en Filipijnen kan naar verwachting wel worden begonnen. Glasdraad dacht dat het alle benodigde rapport had ingeleverd voor de vergunning. Mocht blijken dat de aanleg gevolgen heeft voor de flora en fauna, dan moet Glasdraad maatregelen nemen. Straks, 4 dagen na de grote brand in Domburg, kunnen vakantiegangers weer warm douchen en afwassen. Maar we gaan eerst naar Casper Weekhout uit Katendijke. Hij was de afgelopen maanden één van de Nederlanders die meedeed aan het Nationaal Burgerberaad Klimaat. Een grote groep Nederlanders ging daarin op zoek naar oplossingen voor het klimaatprobleem. Het Nationaal Burgerberaad Klimaat is een serie van 6 bijeenkomsten van januari tot en met juni, waarin 175 willekeurig gekozen Nederlanders van allerlei pluimage bij elkaar komen. Inmiddels zijn de bijeenkomsten achter de rug en zijn de adviezen vastgelegd. Weekhout, die werd geselecteerd uit 70.000 Nederlanders, heeft een belangrijke les meegenomen naar Zeeland. Het idee dat ons gedrag, jouw gedrag, mijn gedrag, consequenties heeft, dat er gevolgen aan zitten. En dat we daar misschien weer eens beter over na moeten denken. Dus op het moment dat wij op een koopknop duwen bij Temu of AliExpress of Amazon, en dan gaat bij wijze van spreken in China een fabriek roken. Dus het is heel makkelijk om te zeggen van ja, wij hebben er niet zoveel invloed op en ons aandeel is wellicht beperkt. Maar het begint wel met een bepaalde mindset. Het burgerberaad is bedoeld om het eens te worden over ingewikkelde problemen, het klimaat in dit geval. Maar daar hebben we toch ook een Tweede Kamer voor? Wat is nou het verschil? Het grote verschil is dat in het parlement wordt gedebatteerd. Wat eigenlijk neerkomt op het heen en weer slingeren van argumenten voor en tegen, waar niemand naar luistert. Hoe vind je dat? Dat is hoe er in de Kamer gedebatteerd wordt. Er staan mensen bij een interruptiemicrofoon die staan te luisteren naar een bewindspersoon of een collega. Maar die eigenlijk staan te wachten op een adempauze om hun eigen tegenargumenten in te brengen. En dat dan als een soundbite van 15 seconden op social media te posten. Van kijk eens hoe goed we het gedaan hebben. Maar dat is debatteren, maar dat is geen gesprek voeren. Op het moment dat je vanuit je eigen schuttersputje of je eigen loopgraven alleen maar naar elkaar loopt te schreeuwen van een afstandje, ja, dan los je niks op. Maar op het moment dat je met elkaar gaat zitten aan tafel en zegt van jongens, maar waarom maak jij hier nou zorgen om? En waarom maak jij hier nou geen zorgen om? En snap je dan niet dat het zo ook kan? Of snap je dan niet waarom ik? Weet je, en dan als je echt naar elkaar gaat luisteren om te begrijpen waarom iemand iets zegt of denkt, ja, dan kun je gaan werken aan oplossingen. De deelnemers hebben vooral standpunten uitgewisseld. En al die standpunten die komen dan uiteindelijk samen in het advies. En omdat het advies en de argumenten van de hele groep zijn meegenomen, ja, dat maakt het advies extra waardevol. Omdat je gewoon veel meer draagvlak creëert. Ja. Misschien kan de politiek nog wat van jullie leren. Ja, heel veel. Ja. Ja. Maar er was ook kritiek over de kosten van het beraad. Want alle 175 deelnemers sliepen bijvoorbeeld 6 weekenden in hotels. Ik zie het vooral als laten we het een pilot noemen. En als je een proces als dit doet, zeker op deze schaal, met deze complexe vraagstukken, ja, dan moet je daar even geen prijskaartje aan hangen, binnen de grenzen van het redelijke natuurlijk. Weekhout denkt dat veel meer onderwerpen dan alleen het klimaat zich lenen voor een burgerberaad. Wij hebben bijvoorbeeld al geopperd om het bijvoorbeeld ook een Nationaal Burgerberaad asiel te doen of migratie. Nou, weet je, haal de informatie maar op en kom maar met adviezen of kom maar met dingen waarvan je kunt laten zien van dit is wel hoe Nederland erover denkt. Hè? En niet alleen hoe 1 partij of 2 partijen erover denken die het hardste schreeuwen, maar de grote zwijgende minderheid daaronder die je ook mee moet nemen. En de adviezen van het burgerberaad worden na de verkiezingen in oktober aangeboden aan de Tweede Kamer. En tot die tijd zijn de adviezen vertrouwelijk. Eigenaar van vakantiepark Marina Beach in Hoek, Peter Gillis, bekijkt of er nog andere partijen zijn die zijn Nederlandse parken willen overnemen. Er was al een overeenkomst om de parken voor 185 miljoen euro te verkopen. Maar omdat de koper niet kan betalen, verkent de realityster andere opties. Volgens de advocaat van Gillis zijn er serieuze geïnteresseerden. Wie dat zijn en hoeveel partijen zijn geïnteresseerd, wil de advocaat niet zeggen. In het Zeeuwse verkeer zijn dit jaar tot nu toe 14 mensen om het leven gekomen. Het is meer dan vorig jaar, toen er in dezelfde periode 10 mensen verongelukten. Vooral in juni ging het meerdere keren mis. Toen verongelukten er 4 mensen. Afgelopen vrijdag kwam er nog een 21-jarige motorrijder uit Tolen om het leven. En eerder in de week een 77-jarige man uit Ellemeet.
4 dagen na de brand in het zwembadcomplex van Hofdomburg is het vakantiepark weer open. Maar het zwembad, dat blijft nog even dicht. De afgelopen dagen hebben heel wat vakantiegangers de gevolgen van de brand nog gemerkt. Stroom en warm water werkten niet en toeristen die in een huisje zaten, moesten weg. Maar vandaag werkt alles weer. Dat is wel heerlijk, toch? Dat je weer gewoon de afwas kan doen. Het warme water werkte even niet. Hoe was dat? Koud. Ja, heel koud. Hoe lang stond je eronder? 1 minuut. Maar wat me wel echt heel jammer lijkt, is dat je niet meer kan zwemmen. Ja, dat is wel jammer. Deed je dat vaak de afgelopen dagen? Ja, als het slecht weer is of koud was, dan zou ik meestal gewoon een uurtje gaan zwemmen of zo. De volwassenen vinden het wegvallen van het zwembad niet zo'n probleem. Voor die familie met kinderen is een probleem, maar niet voor ons. Wij hebben er zelf eigenlijk niet zo'n hinder van gehad. Het is vooral vervelend voor de camping-eigenaren. En is het dan nu een stukje minder leuk omdat het zwembad niet meer werkt? Nee, omdat je kan gewoon naar de zee en dat is eigenlijk wel leuker dan het zwembad, want daar heb je veel meer ruimte. Ja, en zwemmen, dat kon vandaag uitstekend in de zee. Overigens ook een stevige wandeling met temperaturen tussen de 22 en 26 graden. In de middag kwam er wel een stevige zuidwestenwind bij. Die wind die blijft nog wel even. Morgen opnieuw zonnig, maar vooral aan het einde van de middag en in de avond kans op regen en onweer bij maximaal 22 graden. En vanaf donderdag weer droger, warmer en zonniger. En tot zover deze Zeeland Nu. Volg ons voor het laatste nieuws online via de site, app, Facebook of Instagram. Kortom, de keuze die is weer eens reuze. En voor nu nog een hele fijne avond.